Hey yo kijkers van de Shadow Games 23. Ik ben Ronald en vandaag hebben we jullie een nieuwe aflevering van Minecraft Quest for the Ender Dragon samen met de Timcatsen. Yeah. Ja jongens, en wat ik vandaag ga doen is ik ga proberen om op dit plateau hier een pig farm te krijgen. Of nee, een chicken farm. Dit wordt een chicken farm hierboven. We gaan extra lief zijn voor onze kipjes, dus ja, hier komt het grote chicken farm. Wat denk je daarvan, Tim? Goed idee. Ja. En dan gaat zand gekookt worden en al die goede meuk. Wat heel belangrijk is al. Even zien. We hebben dus furnace nodig. We hebben kool nodig. En we hebben zand nodig. En zand heb ik. Oké, goed zo. Even zien. Maar als ik die furnace maak, ik denk dat het hier wel goed is. Kijk, een heel mooi furnace plekje. Even kijken. Zo. Doen we een meukbult met zand in. Oké, goed. Dan moeten we eerst wood gaan kappen. Ik moet eerst eten hebben. I need food loots. Even kijken. Waar is alle beef gebleven, Tim? Oh, dat is allemaal in hier. In een chest. Ja, dat weet ik. Even kijken. Weet ik ook wel, hoor. Stil nou mee dan. Meuk. De meuk chest zit vol. Te veel meuk. Dus even kijken. Of weet je wat ik eerst wel even kan doen? Ik kan eerst wel even een potion ding gaan maken. Want dat moeten we ook nog doen. Even kijken, toch of niet? Dat moet nog steeds gebeuren, hè? Ja. Waar is alle cobblestone? Nou, ik heb nog wel wat hier, dus daar kan ik wel wat mee doen, denk ik. Ja, waar zijn alle blaze rods? In de chest. Ja. Waar zal ik het van maken? Oh, zal ik een... hier kan ik wel. Ja. We hebben ook al lekker wat netherbricks, zo te zien. Heeft Tim voor gezorgd, kennelijk. Even kijken, waar willen we die meuk hebben eigenlijk? Goed benieuwd, denk ik, hè? Welke meuk? Let's see zo wel. Even kijken. Ja. Kijk eens aan, Tim. Oh, it's beautiful, like a diamond in the sky. Is er? Nu maar eens kijken. Wow. Er moeten nog wat chests bij voor de potions en zo, maar. Oké, waar zijn die spawner gevallen? Die spawner gevallen zitten wel ergens in de chest. Yo, de crafting bench moet die weg. Zo, weg jij. Dan wil ik de crafting bench gewoon hier in het midden zetten. Zo, dan kunnen we wat craften als we het nodig hebben. Zo, ik ben weer weg. Oké. Even zien. Oh god. Uno momento, por favor. Even zien zo, oké. Ik kreeg even wat messages en dan moest ik natuurlijk bekijken, want ik ben gewoon verslaafd. Even kijken, zo. Dan gaan we raapjes erin doen, dat we in ieder geval veilig zijn tegen meuk. Want nou, als je veilig bent tegen meuk, dan ja. En hoe is het dan met onze rode vriend Super Funky Boy? Grinder. Wat? De mob grinder. Ja, hoe is daarmee? Hoe is daarmee dan? Ik ben er druk aan bezig. Waar maak je dat ding eigenlijk? Op een random spot in de desert, zodat het niet in de weg loopt. Ik zet er gewoon een warp. Prima. Mijn zeren hebt u. Even kijken. Oké, fuck dit, de blokjes haal ik gewoon even weg in game mode, want dat maakt niet uit, want dat is geen cheat. Het is gewoon even het blokjes weghalen en niet pakken, dus dat het is een soort anti-cheaten. Het is anti-cheaten, want je krijgt geen blokjes voor. Het is anti-cheaten. We hebben blokjes nodig. Ja, blokjes. En de iron is bijna op. Dus we hebben ook iron nodig. Dus we moeten denk ik in de volgende aflevering mijnen. Of zo, of de aflevering daarop ergens. Er moet sowieso gemijnd worden, ben ik wat. Want we hebben geen iron meer. Het is allemaal opper in de pap. Even kijken. Prima. Goed, nou gaan we wood halen en dirt. Oké. Sure. Moeten we niet eens een keer wat doen met die enchantment table?
Ook, maar ik ben nu even bezig met die mob grinder. Juist, prima. Mijn zeren hebt u. Even zien. Laten we deze dirt patch weg gaan graven. Ik heb gewoon te veel dirt nodig voor het huis. Niet normaal. We pleuren eigenlijk ook alles gewoon ergens neer en we zien wel, hè. Prachtig. Zullen we gewoon redden bookcases in de desert gaan plaatsen en gewoon die chat met iemand erbij zetten? Kan je doen. Ja, we kunnen er gewoon een huisje omheen bouwen of zo. I don't know. Dit is echt de slechtste playthrough. Je hoeft maar één rij te doen, hè. Nee, dat is geen playthrough. Nee, maar het is echt slecht. Het is een leuke serie. Ja, oké. Oké, goed. Nou. Dirt, check. Nu wood. We hebben nu wood nodig. Ik laat me deze rakken naar beneden halen. Want we hebben een fence nodig, want die kippen moeten naar boven vandaag. Oké. Zo. Kom. Oké. Kom hier. Kom, hedda. Even kijken. God, ik haat die hele grote bomen, hè. Tim, okay. Moeten we ook nog een sheep farm hebben, of... Het is niet nodig. Oké, doe het niet. Dan doen we het niet, doen we het niet, doen we het niet. Doe maar rustig, even kijken. Calm down. Even zien, zo. Nou, hopelijk krijgen we dan vandaag het voor elkaar dat we die kippenmeuk kunnen regelen. Dit moet echt ook opgevuld worden, die gaat echt verschrikkelijk. Even zien, zo. We hebben ook nog steeds maar één bed, hè. Oké. Planken. Stokken. Even kijken. Bam. Bam. Geen idee hoe fucking veel wij nodig hebben, maar ik denk veel. Zo, dit wordt een kippenfarm. Hoe we die kippen boven krijgen, geen fucking idee, maar... Zien we dan wel. Kijk eens aan, pas precies. Hoi. Of nou ja, ik moet eigenlijk nog zoiets hebben waar we in ieder geval de kippen dan kunnen voeren en alles. Dus dat moet nog wel even gemaakt worden. Ja. En nog zo'n een, denk ik. Nou, kom op. Hup. Je bent erg geconcentreerd, of niet? Ik wel. Ik moet het echt helemaal precies doen, namelijk. Tim is in opgeste concentratie, mensen. Echt, als hij dit niet goed doet, dan laat hij nog voldoende. Ja. Hardcore, hè? Team of precies van de werk. Nee, het is niet zo moeilijk. Ik doe dit heel vaak. Ik zit heel veel op PvP servers, dus ik doe het echt heel vaak. Wat mock grinders maken. Ja, tuurlijk. Oké dan. Dat is nodig, hè? Faction PvP. Oké dan. Het is totaal oneven, al die torches, maar goed. Weet je wat beter is? Beter doen we die enchantment table. Ben je daar allemaal begonnen? Nee, ik niet. We kunnen beter de enchantment table hier doen. Want dan kunnen we meteen, als we de XP hebben, kunnen gaan enchanten. Ja, dat zou op zich wel, ja. Even zien, hoor. Oh god, sorry, Morrie komt eraan. Juist, snurkje doen. Ons huis ziet er best wel bos uit, nu ik het zo zie allemaal met die dingen en zo. Zo. Doe, oké. Slaapje doen. Oké, zo. Oké dan.
Oh, wacht. Dan moeten we eerst langs de farm, natuurlijk. Dat is logisch. Zo. Binnenkort maar eens een enchanten. Kijk dat weg. Is er al wiet gegroeid? Kijk eens aan. We hebben alleen even... Wat? Geen sheets. Shitting. Serieus. Wat? Nog maar één sheet. Kom op, zeg. Dankjewel. Jezus, hé. Kunnen we Clara en Pessie en Henk en Piet en Kaal even laten neuken? Want dat moet ook maar eens even gebeuren, denk ik. Of niet, hem? Yep. Ja. Drrr, zo. Kip. Kom, Kip. Kom maar, Kip. Kom maar, jongens. Zo. Drie... Nee, meneer Berg gaat u heen. Oké, zo. Drie kippies. Kom maar, jongens. Jullie mooie huis. Kom maar. Kom er maar op. Zo. Kom maar, jochies. Even, ik heb alles even uitgehakt. De rest gaat gewoon hupsvee in survival. Kom maar, jochies. Kom maar. Zo, nog één erbij. Kom er maar bij. Kom maar. Goed, zo. Trusten. Oké, prima. Ja, nu Mr. Park, u moet even daar weer in. Ja, kom maar meneer Parky, oké. Meneer Kip, jij moet dood, helaas. Het spijt me, maar het is niet anders. Oké, al die koeien, hè, verschrikkelijk. Even kijken. Wat? Valt dat een kip door het plafond heen? Wat is dat doen? Dat hoort niet. Dat horen ze niet te doen. Het is een beetje stuk, volgens mij. De kip is een beetje stuk. Een kip ook maar in door. Nou, we hebben een kip op de bovenste verdieping, Tim. Ik vind het zo lullig. Dat gaat er echt lullig uitzien. Dat klopt inderdaad, ja. Dat gaat er inderdaad lullig uitzien. Even zien zo. Ga dicht, oké. Keep. Yeah. Oh. Jee, baby cap. We hebben nu vier capjes, Tim. How do you like them apples? Even kijken, zo. Wee. Dan moet nog één heel belangrijk ding gebeuren. Er moet een balkon gebouwd worden. Waar we aan kunnen zitten en kunnen zeggen... Hi, hoe gaat het? En het gaat goed, hè, zo. Zo slecht. Slechte grap. Hey, yo. Ik ben nog steeds echt in opperste concentratie. Dan kom ik straks en dan zeg ik zo van... Damn, look at that. En dan gaat het helemaal episch worden. En als Tim terugkomt, hij weet ook niet wat hij ziet, hoor. Dat huis, jongen, dat wordt een villa. We hebben gewoon twee farms op elkaar. Gewoon de enige die dit heeft is fucking Barack Obama. Gewoon en ja. Kom ik er één tekort? Oké, zo. Jee, kijk eens. Nu moet ik allemaal fences gaan maken. God, kut, bloem kan er niet bij. Bloem daar en dan moet ik allemaal fences. Kijk, we hebben nog fences. Heel mooi, heel mooi. Oh nee, dat gaat echt niet genoeg zijn. Zou dit genoeg zijn? Ook in geen 1000 jaar. Stiks! Bam! Meer stiks, oké. Okay. Precies 47 fences. Well, let's make this shit. Ik denk inderdaad niet dat ik aan dat andere aantal genoeg had. Ik denk dat dit echt close gaat worden. Nee, niet daar, man. Het moet allemaal klaar zijn voordat Tim terugkomt. Oh, ik ben nog wel even bezig. Oh, close. Volgens mij heb ik... Ja, ik heb net genoeg, precies. Nee, twee tekort, geweldig gewoon al. GG. Twee tekort, hè. Twee. Even kijken, hebben we nog wood? Do we have wood?
No, we don't have wood. Oké. Ons bos begint ook een beetje kapot en dood te gaan hier. Trouwens. Tim, ik heb heel slecht nieuws. Wat is er? De Greenpeace-activisten hebben gebeld. Serieus? Ja, ze willen dat we vandaag nog uit het huis weggaan. En dat ze alle beesten in moeten leveren. Nu ga ik huilen. Zal ik ze neerschieten of wat zal ik doen? Geef ze nog even een laatste moment. Met zijn mij. Zijn aan het doen? Het ligt er nergens op. Hé, hey, ik zie dat haar. Oh, dat wordt epic. Ja, hè? Dit huis. Too beautiful. Too beautiful. Too beautiful for anyone to understand. Toch, Tim? Ik ben nog heel even bezig. Jij moet straks zo meteen wel even komen, hè. Want dit wordt bekeken. Ik heb nog even wat extra sticks gemaakt, dus ja. Zeestaks komt, Tim. Jij zult zo zeggen van... Damn, son, this epic. Nee, ik zeg maar waarschijnlijk damn, girl. Nou, dood. Ja. Nou, dood. Past 2 of past dat ook niet dan? 3, past dat? Oké, je wil dus een skeleton farm en een zombie. Oké. Of wil je iets anders? Nee, skeleton en zombie. Zombies zijn ook goed voor XP, dude. Daarom. Tim, hij is af. Halleluja. Halleluja. Epica. Ik ben even aan het controleren of het straks goed gaat. Zal ik eerst bij jou komen kijken dan, of ja? Hij is nog niet klaar, dus... Verdorie. Bijna. Ja, nee, ik was even hiermee bezig. Nou, het tweede verdieping van het huis is volledig klaar, dus... Ik kom eraan, Sam. Nee, je moet nog even wachten. I'm coming. Nee, niet doen, nee. Ik zag het al hoor. Wow, fancy, kom eraan, Tim. The fuck gaat dit worden? Hi. Nee, niet de torch. Wat? Er moet geen licht komen hier. Moet ik de hand zo? Ja, je moet daar naar binnen. Dit wordt de opvangroom. Ronald, nee. Dat zou ik niet doen. Ronald, nee. Ja, ga jij dat maar doen. Waarschijnlijk heb je 1 hartje over straks als je valt. Valt? Ik zie jou gaan. Waar leidt mij dit heen? We gaan het heen. Oh nee! Ja. Hoeveel hartjes? 1. Ja, dat is precies goed. Kom maar. Laat mij, oké. Oké. Hoe moet ik dit nou uit dan? Ja, je moet even hier slash home. Er staat hier home warp. Oké. God almighty. Even zien. Wat zal ik eens doen eigenlijk? Zombie. Zo. Wacht, ik ga wel bezig met de enchantment table. Ik laat hem daar gewoon staan. Ik doe er wel bookshelves mee. Wat denk je daarvan? Ik denk dat het goed is, maar de spawner werkt. Dude, de spawner werkt. Yes. Dat is zo nice. Want waar zijn alle books gebleven? Weet je waarom dit heel nice is? Nou. Dat er recht als de mens... Ja. Zo. Als die beesten uit het gebied zijn, spawnen de anderen. Het is zo nice, het werkt gewoon hartstikke goed. Het is gewoon allemaal met 1 slag dood. Waar zijn alle boeken gebleven? En ze blijven spawnen, dit is zo'n goeie. Waar zijn de boeken? Normaal. Heb ik die niet mogelijk? Wat? Ja, die heb ik. Geef ze. Tim. Slash home.
Nou, heb. Boeken. Boeken. Geen ja. Boeken. Ze liggen hier, maar je moet wel daar bij die XP je ding gaan maken. Nee, hier komt de enchantment table. Nee, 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 doe dat bij de XP, want dan kunnen we meteen enchanten. Nee, hij komt hier, Tim. XR, zo. 6, warp, XR. Kijk, ik ga ze one hit killen allemaal. Dit is echt een te OP spawner. Met woodsword? Nee, met je hand. Met je hand? Daar instakill is je niet meer, hè? Jawel, ze zijn gevallen. Ja, maar dat nemen ze toch niet zoveel damage? Jawel. Ja? 22 blokjes is 1 over. Oké, hij gaat nou tot level 12, ergens die kanten op, maar... Tim, wil je me naar Londen? Wil je even naar het huis komen kijken? Dan ga ik de aflevering afsluiten. Ja, ik kom zo. Nog één ding veranderen. Dit ziet er zo raar uit. Oh, wacht. Ik kan wel even mobs gaan slachten. Kan ik in de volgende aflevering misschien wat enchanten? Die beet heus! Oh my god, Jezus. Geweldig, Tim. Onze verdediging is down. Echt waar? Een soort van, ja. Nou, eigenlijk niet, maar we hebben heel veel zand nu, dus. Ja. Mobs, waar zijn jullie? Kom, doe mee. Er zijn mobs op jouw ding gespawnd. Echt waar? Ja. Ik heb level 29 nu. Ja, ik level 26. Ik ga mobs slachten, want ik wacht op jouw hoofd. Jezus. Wees te. Meer zombies. Ik moet nog één ding terug verwachten. Ze zijn in twee, niet in één keer, want sommige zijn in één keer dood. Tip, ze gaan, ze gaan, ze gaan, ze gaan. Zie je ze? Ja, ik zie ze gaan. Schappel. Axe murdering time, bitches. Kom je nu nog of hoe zit het? Tim. Ja. Ik wacht op je hoofd. Ik heb 24 euro, slash gewoon. En werkt alle XP en alles? Ja. Oké. Okay. Ik heb nu, ik zit level 30. Heel cool, heel cool, heel cool. Maar kom eventjes, even kijken naar het huis dan, feesthuis. Wauw, Ronald. Zombie Pikmin. Lockets. You want some of this? You want some of this? You want some of this? Oké. Vet huis dan. Heb je de je moet de achterkant kijken. Nee, niet nee. Yay! Dat wordt het zwembad. Dat wordt de inktvisfarm. Maar zullen we straks even off-camera PvP XP gaan verzamelen? Ja, dat is wel handig om te doen, denk ik. We zullen ook dingen gaan enchanten off-camera, denk ik, of niet? Ja, dat is wel het handigst. Oké, doen we dat. Dus daar komen we de volgende aflevering bij jullie terug met allemaal loot en XP, meuk en enchant. En we gaan niet cheaten, dat beloof ik. Want ik ben een anti-cheat in deze serie. Dus bedankt voor het kijken. Tot what the fuck, hij heeft een ei. Kijk uit. Hang jongeren, ze proberen eieren tegen ons huis te gooien. Halloween is al geweest. Donder op je. Oké, maar goed, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Vergeet niet even om een like achter te laten als je dit een leuke aflevering vond. Abonneer nog even voor meer meuk. En volg mij nog even op Twitter, @ShadowGames23. En Tim, wil jij nog wat zeggen? Bedankt voor het kijken. Ja, en dan zien wij jullie later. Dus ja. Oh, wat nou? Big spawner. Is goed, doe maar. Bedankt voor het kijken, tot de volgende keer. En dan zien wij jullie later. Dus ja, later mensen. Het is zo vermist. Gewoon zo vliegend. Dit is het prachtigste huis. We moeten een fucking hoog gebouw van 15 hoog bouwen. Met zo'n bier in het midden. Shit, de skyscraft hier niet op.